De zonnestralen dalen neer in mijn slaapkamer. Meestal zing direct wakker, maar vandaag een pak trager. Maar geen probleem, het is te vroeg voor onder school te gaan. Dus kan dit genoeg, de vermoeidheid gaat wel overgaan. Ik hoor een bedrijvige geluiden uit de keuken. Kom, mijn moeder is al bezig met ontbijt, dus verheug hem om de dag te starten. Zie mijn broertjes ook ontwaan, dus is dit voor op te staan en spring ik van onder het la. Mijn tand poetsen en wat water in het gezicht kletsen, zodat ik fris en monter zit, zodat me zoeken inzetten. Vader zei me dat ik op school moet mijn best doen. In essentie wil die juist zijn gezin sterren. Want zijn moeilijke tijden hier in het kleine land, misschien is dat wel overal zo, maar het is hier meer aan dan dat je op deze zegt. Zo beseffen, er heerst onrust. Maar we zien hier nu, je kun je lot niet ontvluchten. Dus binnen mijn veters, ik riep mijn boekentas, kon open met mijn broertjes naar buiten. Het is lekker een goeie dag, want de meisjes lachen en keuvelen. Ik voel de zonnetje op zich, is alles goed in mijn leven en kan gelukkig zijn. Ik ben blij dat ik de kansen kreeg van het school te gaan. En het is toch zo dat ik een storm ooit moet overgaan. Dus concentreer ik me en tracht ik voor mijn droom te gaan. En tackle de obstakels wat ik dagelijks zo geen oog mee staan. God, merci voor alles uit me bracht. Zijn blij met mijn leven, mijn familie en mijn lot. Zijn dankbaar dat je ieder rossa voor me stot. Dus merci, ik hoop dat je liefde nooit stopt. God, merci voor alles uit me bracht. Zijn blij met mijn leven, mijn familie en mijn lot. Zijn dankbaar dat je ieder rossa voor me stot. Dus merci, ik hoop dat je liefde nooit stopt. Ja, maar op school is de sfeer wat bedrukt. Meisje lopen lek van het een naar het andere. De geruchten gaan in het ronde. Toen we er zo'n bom zijn gedropt. Het was toch al even geleden, maar nu komt ze puus af. Voor zijn eigen veiligheid werd er beslist. Voor de scholen tijdelijk te sluiten, want het loopt hier mis. We worden nagerand voor weer naar de zus te gaan. Maar kunnen niet meer bewegen van het moment dat we buiten staan. Een grote rookplum in de verte, sirenes, getier. Het is niet tot in mijn herten, explosies komen dichter. De meisjes in aan het schrummelen, de chaos ontpopt tot een onmenselijke gruwel. Wat zien mijn broertjes, ze zitten er ook al buiten. Ik voel mijn herten in mijn kelen kloppen. We moeten verduwen, maar we kunnen verstoppen. Want er ligt geen veiligheidsgevoel is. Want momenteel is ieder mens die rondloopt het doelwit. Daar zijn mijn broertjes, ze zien me en kom nagelopen. Maar plots is alles licht. Hij ziet niet eens mijn hand vooraan. Mijn oren ploffen, ik voel warmte aan mijn vingers. Voordat ik het weet, word ik achteruit gesmeten en geslingerd. Ik voel nog amper iets, maar ik weet dat er iets niet klopt en dat moet trachten van me te bewegen. De beelden dat ik waarneem, dat lijkt niet van klank. Er is overal paniek, verdriet en gejank. Nu enkel het was een bombardement op de scholen. En het eerste zegt is alles lek weg. Er zijn alleen een brokstukken en toren overrokel om dan knetterende vonken. We kisten dus nu overkom. Traag me terecht en mokkazeren al mijn botten. Maar vanuit de verte valt er niet te spotten. Dus ik raap me al mijn krachten haren. Ik ga in de richting van de ramp. Maar ik zie alleen een levensloze lichaam tussen vlam. Ik roep mijn broertjes, maar ik weet niet eens zeker of dat iemand me kan horen. Ik strompel mijn geweer overal zien meisjes zoen tussen brokstukken. En op dat moment verlies ik hoop. Kan iemand please op stop drukken? Uren later heb ik nog steeds geen resultaten. En de bom blijven droppen in de omliggende straten. De hulpverleners willen dat we massaal evacueren. Zie mijn broertjes nog in leven, want die zinnen speelden leuren. In herhaling door mijn hoofd, want moet mee ook al verzetten me er tegen. Vind ze het geen goed idee dat ik hier verder blijf zo. Er staat zoveel op instorten, dus word ik weggenomen terwijl dat heel mijn wereld instort. Wat zien mijn mama en mijn papa, mijn gezin? Hoe kan dit nu toch gebeuren? Wat heeft er nu nog zin? Ik barst nu in traan, ik zou alles wel vervlogen. Dus ik richt mijn blik richting de hemel en ik roem: God, je pakt hier alles van me af. Is dat nu mijn verdiende loon, is dat mijn eigen lot? Ik kan zoveel dromen, ze zijn allemaal kapot. Gisteren was alles normaal, maar nu kom ik heel zot. God, je pakt hier alles van me af. Is dat nu mijn verdiende loon, is dat mijn eigen lot? Ik kan zoveel dromen, ze zijn allemaal kapot. Kun je alsjeblieft zorgen dat er nooit zijn bom mee dropt?